Het Hooglandgemaal in Staren draait op volle kracht om het wetter voor te pompen. Het wetenschap verwacht het likwols geen grote problemen als gevolg van het Rijnwetter. De grote merk Moorn in Boetenpost gaat net terug. Het concoursterrein is te wierd worden. Er komt geen grut multifunctioneel beziekencentrum op Schiermonnikoog. Een gruttal eilanderorganisaties hebben jaren met de plan naar de gang geweest en er oorl miljoen euro in stutsen. Maar de gemeente moest nog garant staan voor €350.000. De Rie had dat juster afgewezen, maar 15 stem. Jonger Walter Kroes had van de morgen op het station in Ljouwert de uitraapjoen van de MS-tour. Maar optredens door het hele land wil er omdenken vregen voor de ziekte multiple sclerose. De stichting MS Research wil maar de actie geld ophellen voor onderzoek. De politie had juist een beetje in Ljouwert een 13-jarige jongen aanhouden voor de handel in harddrugs. Politiemensen zeggen dat de jongen drugs verkocht door een vrouw. Het gaat om heroïne en cocaïne. De jongen is oorbracht naar het bureau. Vannacht ik nog Rijnwetter, het wordt 10 graden. Een krachtige eerste wien. Morgen komt de zinnenweer weer om en wordt het toedijse wat zandje of 18 graden.